vertel nog even dan, want je hebt een zoontje, jouw vrouw overlijdt. Hoe moet je dan verder? Hoe ga je dan verder? Hoe je verder gaat. Je ziet dan je zoon de verkeerde kant op gaan met blowen en verkeerde vriendjes. Ik noem geen nationaliteit, maar hij ging om met mensen wat dubbel zo oud waren. Kwam 's nachts niet meer thuis. Ja, en dan krijg je het probleem van, hij zat op HAVO-VWO hier al op het Trechtercollege. Dat ging helemaal verkeerd. Binnen 3-4 maanden had hij alles vergooid. Dus moest hij naar een andere school. Maar hij was dusdanig, hij zal ook wel zien dat als hij hier naar L1 kijkt dat ik dat vertel. Maar hij was zo slim dat hij ging bij de psycholoog, dat vertelde hij zus. Dan ging hij naar de maatschappelijk werk, vertelde hij zo. Vertelde hij tegen de decaan, vertelde hij iets anders. En dan kom je bij die mensen van meneer Hartwig, er is helemaal niks met hem aan de hand. Hij was slim genoeg om iedereen op zijn vingertje te draaien. Precies wat hij moest vertellen bij wie. Dat wist hij precies. Maar volgens mij is een oude heer ook niet op zijn achterhoofd gevallen. Nee. Ja, op een gegeven moment in samenspraak met psycholoog en bureau jeugdhulp, met traject. Nee, met Xonar was dat toen. Hebben we hem eruit moeten gooien. Heb ik hem op straat gegooid. En toen heeft hij 3 dagen op straat gewoond, rondgelopen, totdat hij op het politiebureau zat. Van meneer, uw zoon zit hier. Ik zei, ja, ik wil 1 ding van hem horen. En dat is, ik zeg, dat weet hij zelf ook wel. Nou, toen kreeg ik hem aan de telefoon, toen zei hij, ik wil hulp. En dat wou ik horen. En toen zijn we dezelfde minuut nog naar Xonar gegaan. En dan kon hij kiezen of intern bij Xonar of hier, maar dan iedere dag iemand over de vloer. Ja. En die man heeft hem heel erg geholpen van Xonar. Voel je jezelf dan als vader ook niet enorm machteloos? Omdat je ziet gewoon die jongen ontsporen en het glipt je allemaal door de vingers? Machteloos. En je moet weten hoe dat voelt om je zoon uit huis te gooien. Als je vrouw pas overleden is. Dat is heel pijnlijk. Ik heb zelf ook kinderen. Ik kan me dat helemaal niet voorstellen. Nou, dat is heel pijnlijk. Daar heb ik ook heel veel moeite mee gehad. Maar ja, het moest. Anders was hij helemaal ontspoord. Hij heeft zich uiteindelijk dan ook opengesteld voor hulp. Ja. Het is goed gekomen. Het is heel goed gekomen, ja. Hij heeft zich 3 jaar geleden een huis gekocht. Hij heeft een mooie baan bij Arriva. Vroeger was het altijd van, ik heb geen baas, ik heb een werkgever, want ik accepteer geen man boven me of mens boven me. Geen autoriteit? Ik accepteer geen autoriteit. En nu zit hij op de bus en hij heeft dan wel autoriteit boven zich, maar hij heeft geen problemen daarmee. En dan die kids, hè, die ene die is nu 3, het meisje. En de andere die is nu 8 maanden. Nou, dat is geweldig. Wat voor opa ben jij? Eentje die alles mag, bij alles mag. Ik heb toevallig verleden week, het was lekker weer, heb ik hun een zwembad gekocht. Nou, als je dan die meid in het ijskoude water ziet springen en dan de plezier, dat is dan geweldig. Dat is de oudste? Dat is de oudste. Ja. En die kleine die zit dan te kijken van, waarom mag ik niet? Want het wordt een bandiet. Oh. Het jongetje. Okay. Ik hoop dat hij het karakter van mij heeft. Wat hij uitgesproken heeft vroeger. Jij was ook een klein bandietje. Zeggen ze. Maar een bandietje wat volgens mij uiteindelijk ook wel geland is. Ja. Kijk, als wij wat vroeger hadden als kind zijnde, dan loste je het op. Of met de vuist of met praten. Nu is dat niet meer zo. Nu is het messen, pistolen, je hoort niks anders meer. Ik heb ook wat uitgesproken vroeger. Ik heb ook wel eens een brommer gepikt in Amsterdam. Maar ik heb 1 brommer gepikt in mijn leven. Ja. Maar hij pakt zijn moment nu, hè? Ja. Maar als de tank leeg was, zette hij hem terug. Kijk.
En dat is nu niet meer. Nu. Wat ik ook nog wel wil weten van jou is, heb je tegen je zoon, hoe heet je zoon trouwens? Kevin. Heb je tegen Kevin ooit verteld van dat jij, wat je nu net tegen mij verteld hebt, dat je in een bepaald jaar 265 dagen gespijbeld hebt? Ja, dat weet hij. Dat weet hij? Dat weet hij. Oké. Ik zeg wel altijd tegen hem, ik ben bijna 70, ik wil nu geen 18 meer zijn. De mooiste tijd van mijn leven, dat is toch mijn mening. De jaren 70, 80, 90 gaat ook nog wel. Mijn zoon vindt de 90 jaren mooi. In het begin was het vroeger, of toen hij jonger was, hij is nu 37, toen hij jonger was, was het housemuziek. En nu begint hij, of al een tijdje, het echte muziek, hè? Zoals Earrings, CCR, Pink Floyd, noem maar op. Maar dat hoorde die vroeger thuis zeker ook altijd? Alleen maar. Ja. Ik heb nu een vriendin, een Latje, die komt vrijdags hier naartoe en 's maandags gaat ze weer weg. Waar komt het laadje vandaan? Postert. Postert? Joh. Oh, van het platteland eigenlijk. Jo. Terwijl jij een echte stadsjongen bent. Ik heb geprobeerd daar 3 maanden, daar te wonen. In Postert? Nee? Nee, dat gaat hem niet worden. Ik ben eens een keer met carnaval, toen woonde ik daar. Kom, we gaan een biertje drinken in carnaval. We gingen naar de café, alles was dicht met carnaval. Die gingen allemaal naar Roermond toe, die jeugd. Serieus? Ja, alles was dicht. Terwijl ze daar toch volgens mij een goede carnavalsvereniging hebben in Postert. De Biermusje. Misschien is dat veranderd. Het is wel een optocht en zo. Ah. Maar toen wij er waren, toen ik er was, waren de cafés gesloten. Maar op een gegeven moment, ik ben een stadsmens. En als ik al platteland heb, moet ik weer terug naar Friesland. Want daar hadden we een boerderij met 11 hectare land. En daarom in mijn tuin heb ik niks dan tegels. Want in Friesland, ik fietste 30 kilometer naar school op de minifiets. Want ik kwam uit Amsterdam, ik had een minifiets, zo'n ABC'tje. Dan moest ik naar Drachten, naar school. En terug ook 30 kilometer, dus er waren 60 kilometer. En als je dan thuis kwam, moest je op het land gaan helpen. Baaltjes omkeren en tuinieren en zo. Dus daarom heb ik een schurfthekel aan tuinieren. Het enige wat ik doe is onkruid spuiten. En dan fietsen ook? Ja, fietsen vind ik mooi. Toch? Ja, fietsen doe ik nog iedere dag. Okay. Ik ben pas geopereerd. En ik heb achter in de tuin een sprintfiets staan en een cross trainer. Dat doe ik 2 keer per dag. Want ik ben begin november, ja. November ben ik geopereerd. Aan een bypass. En dat heeft me 65 kilo gekost. Ik ben 65 kilo afgevallen. Van oktober tot nu. Door 182 kilo. En toevallig 5 mei hebben ze mijn teen geamputeerd. En daarom sport ik veel. Oké. Je hebt wel een bewogen leven gehad, man. Och ja, ik heb zo vaak in het ziekenhuis gelegen met breuken en domme sport. Ik heb op vrij hoog niveau gejudo'd. Ik heb die opleiding 3 jaar Je oren zien er nog redelijk normaal uit. Ja, ze begonnen hier, hè. Oké. Ze begonnen hier bloemkooloren, ja, hè, noemen ze. Ja. Maar ik ben ook judo-leraar. Maar daar ben ik mee gestopt. Ja, leeftijd. Ik heb geen zin meer. Ik heb nu andere hobby's. Ik rij nu 3 keer in de week. Ja, nu eventjes niet, want ik ben ziek aan het vieren. Ik rij nu 3 dagen in de week kindertjes van de afzender, touringcar. Van alle markten thuis? Ja, nee, ik vind dat leuk. Je bent gepensioneerd en dan om de hele dag thuis. Ik kan niet thuis zitten. Ik moet iets te doen hebben. Jacobs in Valkenburg, dat is zo'n leuk bedrijf. Ook personeel onderling is hartstikke leuk. En ik denk dat bij Jacobs 75% van de chauffeurs daar allemaal gepensioneerd zijn. Het zijn allemaal van die oude lullen zoals ik. Maar het is... En waar rij je de kindjes van de afzet naartoe dan? Naar huis. Naar huis? Ja, nou, de ene keer zit je op Route Heerlen. Dat zijn allemaal
mensen van Heerlen of kindertjes van Heerlen. In het begin had ik er moeite mee, want ik heb een kleindochtertje, die is nu 3. Maar er zijn ook kinderen van de afzend, die Amerikaantjes en die Canadezen, die zijn ook 3. En dan komen ze uit school en dan hebben ze zware rugzakken op. En zo denk ik van bij mijn eigen, van hebben de kinderen het hier in Nederland te goed, hè? En dan hebben ze 's winters oorwarmers op en dan komen ze amper in de bus. En dan moeten ze geholpen worden. Ja, dat is geweldig. Geweldig om dat te zien. Maar dit is hartstikke leuk. En ik doe het graag. Ja, wat moet je anders? Nou, het klinkt volgens mij alsof je toch nog best wel een leuk leven hebt. Ik heb zeker een leuk leven. Ja. Je moet er wat van maken. Ja. En, 3 dagen op de bus en een latje, hè? En een latje. Een latje. En de motor, dat is... Ja, voor mij is het... Nee, dat is me zo niet. Vrijheid. Vrijheid. Ja. Dan ken je me helemaal niet. Dan ben ik helemaal in de leer. Dan heb ik zo'n Duits helmpje op. En dan een bril waar je mijn ogen niet ziet, spiegels. En dan een kapoetse voor mijn neus. Maar dan met de Amsterdamse 3 kruisen. Onkruis vergaan niet. Ja. Hey, dankjewel man. Oké. Het was heftig. Joh. Oh ja, heftig. Daar word je sterk van, zeg ik. Ja.